Kriske, heb je koffie? Koffie, er staat met een kop niks nog. Ah nee? Dus het is de gek, het is de gek. Ik zit in de crisis. Kijk eens wat ik hier heb liggen. Aanvraagformulier, wijzigingsformulier, afmeldingsformulier, WGO, WMO, zorgverzekering, ziektekostenverzekering, belastingen, VGZ. Wat heb ik hier allemaal niet liggen? Dit is de rug weer niet. Grote van zorg voor de toekomst. Het is niet te geloven. En dan is er dan een goed zorgpakket. En mijn bril is kapot. En die zit uit het pakket. En het deurapparaat is me in de wc gevallen. Ik weet het niet meer. Ik weet het eigenlijk niet meer. En ik heb al die tuinpiep. Moet ik die gaan helpen? Ja, kent dat piepje. Ja. Zeg, loeste. Tuinpiep. Je kent toch niet dat je tuinpiep hebt? We gaan even doen hoe ik ons gebied. De kind zwaarpien in de moelen, maar tuinpien kent ze niet hebben. Dat is ja, onmogelijk. Maak doe het maar een beetje belachelijk. Ah nee? Maak doe het maar belachelijk. Ah nee? Maar sinds dat haar in mijn goede in Thailand de kerstboom gaat opzetten, nog staan ik overal alleen voor. Lieske, ik heb die dik genoeg gezocht en ik heb die dik genoeg gevraagd. Met door de burgerservice nummer is. Lieske Loester, Ali is een wijk, dat weet ik. En ik heb die dik genoeg gezocht. Ik wil best mijn pantoffelen bij die onder het bed zetten. Wat heb ik die al dikker aangeboden? Maar ja! Ja, dat zal wel. Maar als toe dadelijk een vannacht in tegen best best over de grote nog. Lachen. Just weer op de ijs en dan hangt de bleker, dan advocaat. Wie is er? Moskowitz, de advocaat. Allemaal, als ze jong blijkje zijn, vreten zich toch stief aan. Nu, nog eens jaar staat niet goed dat ze de rotsen niet zo zuus. En dan zal ik dich dat eens even proberen een beetje te ordenen. En dan zal ik je gewoon even helpen met die papieren allemaal. Dat is dat eens allemaal. Oké, wacht, dat is te gezet. Ik zal dich daar eerst eens even een beetje op voorwaarden proberen te leggen allemaal. En wat moet nu allemaal, wat moet nu het eerste? Zo voor dat is. Wat hebben ze nu het eerste eigenlijk? Ja. Tja. Ik zie niet meer. Van Ziggo zie ik niks. Heb ze van Ziggo niks? Dat ik zeker nog in de la. Ja. Ja. Lieske. Durf ze een advocaat voor nodig? Hier heb ze een advocaat voor nodig. Ja, nu zei ze het richting. Voor dit in te vullen moest ze een advocaat hebben. Dat heb ik toch gezegd? Dat hoog ik al van tevoren gezegd. Lust u misschien een advocaat? Dan geeft dat in, dan vult het zich misschien het meisje lekker in. Een advocaat, ja. Het is nu natuurlijk dat ik een advocaat. Is je de advocaat bedoel ik haar niet? Ik meen een echte advocaat, heb ik dat eens te goed nodig, kijk allemaal, want ik heb mich de wet toch totaal niet meer hoe ze bezig bent, ik heb er een rommel, dat is, en van wie lang, hoeveel jaren is dat, die gaat toch alles bijeenkomen, hè? Dan meen ik dat ik verrek als ik bij Luc kom en ze krijgen er geen, hier de gezet hoofd ook niet tussen, dan kun ze met geen aardig niks meer kennen. Nu laat ik dat eens even rustig allemaal goed zoeken, beurig. Een schikje, een zeven schikje. Wacht even. Hoe zal ik eens beginnen? Dit is het van de belasting. Dat kan ze het beste eigenlijk gans onderop leggen. En dan heb ik hier nog het van de gemeente zien. Die gaat aan de kleur. Dat kan. Lieske, wist je wat ik moest doen? Lieske, zeg het maar. Heb ze een slagroom? Slagroompie. Het is crisis. Het moet uit de lengte nog goed te breken komen. Nu wordt het kans wel. Wil ze lepel kunnen bij? Ja, wat had ze gedacht? Zeg Lies. Ik denk dat ik het weet. Lies. Ik denk dat ik het al weet wat ze moest doen. Wat ze moest doen? Wat ze moest doen? Je moest gewoon de gemeente bellen en dan vroeg ze een rondetafelgesprek, een keukentafelgesprek. En dan vroeg ze, als ze de gemeente belt, dan vroeg ze naar de heer Janissen. Dan kunt dat zelf voor invullen. Nu geloof ik.
Dat brengt toch niet ook niet de pantoffelen met dat? Nee, Lieske, dat brengt geen pantoffelen met dat. Dat Janus, dat kan kijken wat er voor die kan doen. Moet ze recht op hebben, snap je? Wat hij voor mij kan doen, durft hij niet voor te komen, dat kan ik hem ook zo zeggen. Dat moet doen met haar idee. Och, de erpelschellen, de boodschappen doen, nee. De route wassen, de keuken dweilen, de bedden maken, de was strijken. Zo gaat, dat moet toch al daar gebeuren? Nee, Liesje, je snapt het weer niet. Dat kun je speculeren. Dat kun je kijken hoe ze de regen hebben. Snap je dat niet? Wie wil oren thuis zorgen dat ze hebben zijn zorg? Dat kun je zelf doen, de man. Maar, nu let op, houd hem in de gaten. Want ik speculeer over. Als hij kunt en zou vragen of we even naar de wc mogen, dan moesten we in de gaten houden. Moet ik dat met hem doen? Nee, maar dan moesten we in de gaten houden, want dan ga je ook de badkamer op. Ja, ja, ja. En dan ga je toch de badkamer kijken, Lieske. Of dat ik nog de tangenbeurste van Harry ook nog steed. En als hij de tangenbeurste van Harry vindt, hè, Lieske, nu luister. Hij drukt zich zo 3,5, 4,5 uur af, dat kent ze van de baan, hè. Lijkt dat maar op. Ja, ja, dat drukt hij zo af. Als ze dat doen, hè, weet je. Dan ga ik naar de gemeente. Wat nee? En dan wil ik de burgemeester spreken. En dan zeg ik tegen hem, want geer mij wil behandelen wie een hond, dan wil ik ook hondsbelasting betalen. Zo. Heb je toch graag een hondje? Wat is dat nu voor een stomme kou, hondjebelasting? Dat geeft... Maar dan betaal ik hondjebelasting. Dan mag ik ook in de gut poepen. In de gut poepen. Als die dan eens een keer voor Chantal in de gut niks, dan hoef ik zeker niet meer 112 te bellen. Dan bel ik 114, red een dier. Maar dat kan ze wel een beetje belachelijk maken, hè. Maar... Dat kunnen we wel, ze zeggen het. Dierenpleetje. Maar de dieren die animal cops hè, die zijn wel stand-by, hè? Ach, wie zei goed. Zei goed, dat is de grootste Amerikaanse flauwekul, hè, de dierenpleetje. Dat vind ik nu de grootste onzin. Wat moet er dan niet met? Ja, weet ze terug? Ja, ja, weet. Weet ze wat de machines in school te doen? Als weer raadvergadering is, dan bellen we de dierenpleetje. De herenpleesje voor de hout vergaan? Ja, ja, ja. Als die shirt daar in dat gemeentehuis weer ritueel gaan slachten, zonder vergunning, dan kent ze die eens bellen, de herenpleesje. Dan kennen die eens optreden, hoor, met die man. Dat zijn ze gewoon bijeen door dat hout, dat zeg ik niet. Ja, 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 schandalig. Wie ze met dat daar Joseke zijn omgesprongen, hè. Nee. Maar het heeft ze wel goed gezag. Het heeft ze een schoten mandje goed gevecht. Na de tijd die je dan moet doen, nu wordt het te laat. Ik heb niet toch helemaal gezegd, weet over, dat is niks voor Vrolie. Vrolie, die waren door neer te zitten. Weet ze die moeten doen? Broodje smeren en een koffie en chillen, en anders niks, Lieske, daar. Nu, dat is een slag onder de gordel, Lappie. Kan, Lies. Want zal ik toch zeggen, die Vrolie die werd over zijn geweest, dat waren de enige kels die ze gehad hebben niet. Wie ze die weggejoed als hebben, toen zijn ze tenminste gegangen. En toen hebben ze niet de andere weer uit de raad geduwd om zelf met de voet in de pluche te zitten. En die andere weer het wethouders weer voor de vuil te lopen. Zo, zo waren het. Kijk maar naar meneer Thomas. En kijk maar nu naar José I. En ik zeg toch nu al, als ze dadelijk geen weg doen, dat ze die geit ook als ze geit. Ja, die zal zeker geiten als ze geit. Als die geit, hè. Dan heeft ze ook een bok geschoten, dat kan ik nu wel zeggen. En ik denk ook dat die geet. Ik denk dat die inderdaad ook geet, joh. Ja. Die paar wethouders, wat hebben ze toch over? Wie veel van die beterweters en koppensnellers zitten eigenlijk nu nog in de raad? Oh, dat veel best. Oud-wethouders, mensen, dat veel best met. Die kan ik die gebeen aan tellen, die paar. Dat geeft... Ja, dan ben ik benieuwd. Laat het zo hebben. Jacques de Beer. Klop. Harry Govers. Klop. Wij vergeten Peterke Klaassen. Ja, Pietje Klaassen. Ja, Peter zit nu weer als wethouder door, geloof ik, hè. Maar hij heeft wel erin gezeten, joh. Nee, ik weet wel.
Peter Klaassen, Pietje Klaassen. Jan Klaassen niet. Er werd eigenlijk gaar niet in de poppenkast toe, er werd eigenlijk bij Katrien te zitten. Nee, Jan Klaassen is geen wet over. Weet hij van mij is? Huub Jansen van mij is. Maar dat is dan de tweede handje geworden. Graatje Koumans. En Lucky Luk, hè? Lukje Veeg. Ja. Die hoeven ze er even mee te werken, hè? Nee, daar hoeft gaar niks mee te doen. Daar hoeft gaar niks mee te doen. Och ja, maar teugstig. Liesje, dit is nog niet te helder. Waar heb ze de huur? Als die niet zo'n goede wachtgeldregeling hadden, dan kregen ze in Stijn nog geen wet over meer. Ja, de vroeg. Hij zou zich daar nog voor willen lenen. Ja, weet ik dat? Dan zal zich wel weer een voor opgeven. Maar dan zal zich heus wel een laten grillen. Maar ik ben niet bang. Maar ze hebben dan wel een paar zwaargewichten nodig, hè? Ja, als ze eigen zwaargewicht zoeken, Lieske, dan dan best gewoon goed gezoekt. Er zijn maar nog maar twee zwaargewichten in de rood, hè? Dat is Franske van de Avert of Pootjelaar, die nog. Dat zijn de enigste echte zwaargewichten die in de rood zitten, hè? En het zou jou goed kennen dat die zich aanmelden voor wet, hoor. Dat kan ik je goed zeggen. Want, luister, Franske, de wienhanger, dat is ook niet wat het geweest is in deze crisistijd, hè? En laat ons eerlijk zien, filmpje jullie. Het is rande vat op nu de lui allemaal gratis doen downloaden. Beste kans, kijk, het zal me niks wonen als je een van die twee opgeeft. Die zijn toch van de verkeerde partij? Ach, die is het hè, toch niet? Wat is dat nou van een kwats? Verkeerde. Ja. Er zit een steen in de gemeenteraad, hè? Moet even opletten. Die stappen toch zo uur van een andere partij? Wat is dat nou van een kwats? Graatje komen. Het is toch niet goed te leggen aan de lui? Graatje komen, ze kan zomaar wet alweer. Ik geloof er niks van. Dat kan ik niet zo goed leggen. Leggen dus, ze het dan. Dat is jouw gemerkelijk goed te leggen. Luister. De Graatje Koumans, die is begonnen bij de Partij van de Arbeid. Weet ze nog? En wie ze daar de puntjes op de i gingen zetten. Toen hij tegen dacht, ik ga een eigen partijtje oprichten. En toen is hij samen met de Meijer het CMB begonnen. Kan je zich nog herinneren? Koumans-Meijers-Belang. Kan je zich nog herinneren? Ja, weet ze nog. Maar ja, Lieske, met de Meijer wordt het ook niet gemakkelijk. Nee. En toen heeft Graatje gedacht, nu wil ik aan Steensbelang werken. Alleen aan Steensbelang, niet maar aan de eigen belang. Steensbelang. En dat Steensbelang, dat heeft er een heel lange tijd gedaan. Maar nu, ze bieden nu ze bij de Partij van de Arbeid, hè, niet meer zo de puntjes op de i zetten, hè. Heb ik gewerkt, zo graag zo weer aan zijn eigen belang denken. Dat kan hij zo wat overweren voor de Partij van de Arbeid. Dat is toch logisch, hè? Ik snap niet dat ziet dat niet snapt. Ja, en als graag wegloopt, dan loopt Paul natuurlijk met. Hij loopt er gewoon achteraan. Dat is geen enkel punt, Lieske. De gaat er zo zonder wet over kunnen weren. Ach, waar, geloof ik maar. Maar ja, daar steeds toe om te kijken. Ja, dat kan ze ook allen, maar dat is ook... Ik kan niet wel zeggen, er moest wel een show op zien. Als ze nu wet over het weer, moest een show op. Dom, ja. Of een schuipje. Ja, als een schuipje moet weten. Dan weet ik het al. Weet, als ze schuipje willen hebben als wethouder, dan moeten ze dingen pakken. Mirjam Driessen, dat is een schuipje. Dat is een goede partij. Ja. En van de Partij van Arbeid. En die heeft ze ook zo weggejaagd. Hè. Als ze die er neerzetten, dan is het voor twee vergaderingen, dan is het zo vanaf. En dan zijn we tenminste weer van de volgende af. En trouwens, ik ga het je nog anders vertellen. Die Gina, weet je dat die er nog lang zit? Dus die had ze de beste wethouder die nu gesneuveld wordt. Nu weten ze dat mijn beurt die vlucht er vanaf. Dat duurt niet lang. Weet ze wat ik denk? Die zijn ze zeuken. Ik denk dat Peter Zalden is, de eerste is, die snuffelt. Ja, dat zou kennen, dat hij struikelt. Dat zou goed kennen, die, dat ze die laten struikelen, weet ze. Maar hij struikelt hij, hè. Maar hij struikelt niet over de hondsbelastingen. Lieske. Als hij struikelt, hè, Lies. Weet ze wat hij over de hondstroom struikelt, hè. Hij struikelt over de hondstroom. Dat liep me geluk. Over struikelige kat. Ja. Wist dat ik nog helemaal struikel op de stadhouderslaan? Nee. En zich met mijn rollator naar het winkelcentrum of naar het gemeentehuis wil. Voor
de vakantie, ja, voor de zomer, vorig jaar, hebben ze al gezegd dat ze die stoepen zouden verlegen. Het is weer de kans, oma. Ja, dat heb ik gewaar. Danny deed dat met de steekhonden zo verlacht. Hij zou dat, als het goed is, zou dat in de januari of februari verjaardag weer terug in de raad komen. Dat denk ik. Dat heb ik tenminste gewaar. Danny, ik denk dat hij niks in de raad brengt. Volgens mij heeft er in de nieskast gelag. Of erger nog. In het Roonjarchief. Het Roonjarchief? Wat is dat nu weer, Lies? Waar was er gewerkt? Dat is de rode bak die de ambtenaren onder het bureau hebben staan en die na vier voeren door de potvrouw mag gelegd gemaakt werden. Oh. Zo is dat. Hoe meent ze dat? Ja. En dan hebben ze de stok nog niet veilig dan. En is toch gewoon eens naar die vergadering? Laat ik dan de geest eens met die kaart rijden? Is toch nog die rode vergadering koud te doen? Wie is die vergadering? Ja, dan moest op de gemeentekalender kijken, Lies. Dat weet ik ook niet. Wie heeft die vergadering? De gemeentekalender. Hups. Toen trouwens al in de gemeenteklender. Ja, dat is geen goed geheel. Volgens mij schikken ze daar pas met de vakantie gaat. Of we moeten hem maar zelf gaan halen. Ja, nou. Die zijn goed terug, dat interesseert me niet. Iedereen steen wordt al gewerkt. Moest eens kijken. Ze zijn volop bezig met alles. Ze zijn meteen 20 dingen tegelijk bezig. Ik weet niet of ze gezien hebben. Ja, ze hebben een zijn veilig gemaakt. Maar wie is die vergadering? Ik heb niet toch gezegd hoe ze op de klender kijken, Lieske. Nu koud gaat veel. De gemeenteraad, die werken wel. Ja. Ik kan er niet zoveel. Dan moesten ze kijken wat allemaal gebeuren steen. Ja, ze zijn ook nu begonnen nu aan het nieuw winkelcentrum. Ja, dat is niet goed, mis. Als ook de borden staan, Lieske, dat zegt nog niks. Die borden komen ze nog wel een keer vernieuwen. Winkelcentrum, we kunnen ze daar bieden. Dat duurt nog wel een paar jaar. Maar ook in de Halstraat staan de borden. En, ja. En ik heb gezien, ze zijn aan het graven. Ja, zeg dat. Je denkt toch niet dat ze dan knuikjes van de Batavieren zijn aan het opgraven, hè? Lieske. Die zijn niks aan het opgraven in het winkelcentrum. Weet je wat die doen, zien? Dat is op last van de burgemeester, zien die gaat in het begraven daar. Niks opgraven, begraven, zien gaat in de grond duwen. Toch komt toch een winkelcentrum, toch geen kerkenvaart? Nee, Lieske, weet je wat die in de grond zien duwen? De burgemeester heeft gezegd, voor doen die scherven die ze eerder maand in die rotsvergadering maken, die duwen onder de grond ter herinnering. Boven, onder de grond en dan het winkelcentrum bovenop. Dat heeft hij mij zelf verteld. Wie ze zegt, ter herinnering, daar vult mij geen gedin. Weet je wat die gehoord hebt? Ik heb het gehoord, ik weet het. Waar nu het noodwinkelcentrum staat, in de Amfadenstraat. Ja, ja. Daar gaan ze straks zo'n prachtig park maken. Ja, dat heb ik weinig. En daar willen ze een urnemoer. Dat is toch geen plaats? Een plaats van urnemoer. Een urnemoer, waar ze de wethouders van Stijn postuum kunnen eren voor al het werk wat ze voor ons gedaan hebben. Dus dan kun je een urnemoer met allemaal putjes met stukjes van die wethouders in. Dat meent ze toch zeker niet? Dat moet toch wel een verrekte grote moer werden als al die wethouders daarin moeten komen te staan. Dan hoop ik toch één ding, Lieske. Eén ding hoop ik toch wel, hè. Dat ze niet die wethouders, die twee, drie keer wethouders in geweest, iedere keer een nieuw putje er neerzetten. Want dan kan die moer nog wel groter werden, hè. Dan denk ik dat ze het kan sparen kunt ommuren. Zoveel wethouders hebben weer hier in Steenel gehad. Ik weet niet of ze dat wets. Die wat zus doen, die dingen eigenlijk altijd schade. Oh ja, dat zie ik gewoon heel goed, daar heb ik toch niet bang op, daar heb ik wel over. Onder ons gezag, ja. Zo het niet gaat voor deze zin voor wethouder te maken. Geen horen met de kop!